geven u ook altijd tegen, krijgt u nooit wat u verdient? Vrees niet, want wij van Elises vervullen al uw wensen en geven u het geluk waar u recht op heeft. Bel 0909 8810 en Al uw zorgen verdwijnen als sneeuw voor de zon. Elises, uw wensen zijn onze daden. U spreekt met Anne. Waarmee kan ik u van dienst zijn? U heeft uw baan verloren? Wat vervelend nou. Ja. Nee, je kunt volgende week weer gewoon beginnen hoor. Ja, graag gedaan. Dag. U bent lastiggevallen in het park? Daar kan zeker wat aan gedaan worden. Geen enkele wens van een burger in Nederland is mij te veel. Een verblijfsvergunning? Ja, zeker kan ik u daarmee helpen. We leven in een multiculturele samenleving, dus dat mag. Geen geld meer voor je studie. Ach, jongen toch. Je voorraad is op. Shit. Ik bel je later terug. En op wie heeft u dan een oogje? U wilt een nieuwe keuken. Een auto. Een uitkering. Op vakantie? Macht. Een moord? Hier hebben we het over gehad, Anne. Je weet wat je nu moet doen. Voor een wens als deze dient u persoonlijk langs te komen. Ja, voor een consultje. Ja, ik weet het. Wensen als deze horen er ook bij. Oh, geeft niet. Gaat het? Ja hoor, gaan we. Attentie. Willen alle werknemers van Elises terugkeren naar het kantoor voor een mededeling? Wat is hier aan de hand? Geen idee. Geachte werknemers van Elises, onze excuses. Wegens recente gebeurtenissen wordt uw bestaande functie per direct beëindigd. Wat? Vandaag zal uw houding en ervaring op de proef worden gesteld. Slaag hiervoor en u bent gegarandeerd Wat? een Maar- exclusieve Ik functie. snap het niet. Het betekent dat jullie ontslagen worden. Dat is wat het betekent. Jullie? Wat wil je daarmee zeggen? Die functie is voor mij. Dames, kom op. We komen hier wel uit. Misschien is het wel gewoon een grap. Dit is geen grap. Mijn baan staat op het spel en ik ben hier niet van plan af te staan aan een... Aan een wat? Niets. We zullen wel zien wie hier aan het einde van de dag nog is. Opdracht 1. Open uw tas. En dit moet een opdracht voorstellen. Niet doen. Waarom niet? Kom op zeg, het is maar een appel. Wat nou als die test betekent dat we juist niet in die appel moeten bijten? Nee, gewoon niet doen.
Is er iemand in mijn tas geweest? Opdracht nummer 2. Gedurende de afgelopen maanden heeft de heer A. Zazel aanzienlijke donaties aan Elisus geschonken. Azazel? We zijn de heer Zazel verschuldigd al zijn wensen in te werken. Pak jullie jassen, we gaan. Doe ze met alles. Alles wat hij maar wil? Alles. Nou, kom. Nee. Wat zeg je? Blijf hier, Noëlla. Waar slaat dat op? Ik blijf hier, Noëlla. En niets of niemand kan mij van gedachten veranderen. Prima. Anton? Nee, ik heb het druk. Weet je zeker dat je hier nog moet? Ja. Jullie doen hier net zo goed aan mee. Kom ja? Nee, dit voelt gewoon niet goed. Ik ga terug. Prima, ik laat het klusje zelf. Hou je mond! Noëlla, is alles... Ik zeg toch, hou je mond! Waar is Marjan? Opdracht nummer 3. Afzender onbekend. Hallo? Luister goed, er is weinig tijd. Wat? Het is een complot. Iedereen is erbij betrokken, behalve jij. De antwoorden liggen in het archief. Maar pas op. Ik moet even weg hoor. Jij bent het daar. Gaat het wel? Ja hoor, meisje. Maak je over mij maar geen zorgen. Simone, hoe lang werk jij hier eigenlijk al? Al 20 jaar. En weet jij misschien wat er in het archief te vinden is? Een map met bedrijfsgeheimen. Alleen zij die de eten hebben gezworen weten van die geheimen af. Heb jij het eten gezongen? Ja, lang geleden. Tijdens mijn promotie. Wat heeft die man aan de telefoon jou eigenlijk verteld? Niets hoor, niets hoor.
Attentie, uw aanwezigheid wordt verwacht in de directiekamer. Goedemorgen. Wie bent u? Je zult vast vele vragen hebben. Maar eerst wil ik je feliciteren. Waarmee? Gisteren ben je blootgesteld aan groepsdruk, verleidingen en twijfels. Maar ondanks al die dingen ben je trouw gebleven aan jezelf. Wat bedoelt u? Ik heb een tussenpersoon nodig. Nooit meer zul je hoeven wanhopen, Anne. Je ogen zullen opengaan en de diensten van dit bedrijf, alle diensten, staan jou ter beschikking. Auw. De keuze is aan jou.